Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru saya luka video. Lek fausi da ude tapastrati, atru media, ATM de tapastrati. En dan tide we apwantaki nanga wan ding bekende wan de celebrity in Suriname. En dat na dodo, dat we bad dodo wa odi. Faigo mi balada. Ide alasan boom? Ja man, nangakado. In mooi If ik kan baden den fans hoe je want sap tak na true media itcha fans. Ay ma, me ba alas ma in het geheel middelop kami ba. Ik groet jullie allemaal, alas ma vijand, vrienden, allemaal groet ik. Haters, praters, verraders, alles, ik groet jullie allemaal. Ai je klaar nu. Alles maar je takodi. Ja. Oké, mooi Tori. Ja, hoe de tapastrati, ja, true media de tapastrati. Dus dan tak website na lange tijd dan weet ik dodo baka. Itakik batak ego, maar fai misap tak nanga you ego. Maar mijn libi, ik ga met blog. Ja. Maar dat vrouw kan een situatie in een kondre. Een situatie in een kondre tomorrow. Breed. Kerstfeest. Het is een knipperlig ministie morgen. Het is een knipperlig ministie morgen. Het is een knipperlig ministie morgen. Next initiative. Je ziet kerstbrood in winter, mensen zijn het morgen bij hem. Of na keer koji ding, maar kan maar nog wat keer koji ding, kan maar nog pidi, man ding, keer koji ding kerst. En zo, de normaal bij een kerstboom morgen, Melissa koji ding na sanit koji. Onafhankelijkheidsplein. Slavernijsysteem. Je mag het niet kopen, je moet het starten. Je moet ernaar staan kijken. Lek van voor zo'n bal naar CAM. Zo is het weer geworden. Voor je kan een foto vanaf waar je woont. Je kan gewoon lokaal weten naar. Dat is ja. Ja. Zo is het weer geworden. Zo ik kom bakken. Zo op kom bakken. Zo mek a kom bakken. Na uno meka kom bak of naar regering. Of naar regering. Aan de regering. Uno pot aan regering. Oké. Uno pot aan regering. Dat is dat migileti. Maar hoe de nou december en voor teri. Dat we voor december, we voor mei. Daarna voor moe eten. Van verkiezing. Ja? A president, Ushitaka president, de in Hoera stemmen, want akisi, 8e termijn voor IMF. Sap ala lesi wa bif taken en ataki no akondre stabiel, dus no na groei. Maar je is ja groei. Messi afro in de man kongodo, matura con fato, alla de me brenki, ama fesi con fato, ama eta me plaque hier na polina. Plak alla de man. De me trai volak. Kapina, ina mapai faya, ina pai batra, ina mapai makasbo. Nanga data kiste blakas mo itak de na mapai kasbo. De moy, ustrusa na ngamoni. Wan ala de standaard na de ma creëer voor money na blakas ma ano. De mano lobong. Sami breiti da go na mi dorpo. Sa den chin singi gama. Sam breiti mi wan des ma musi. Die mi wan ze moeten een CD ervan drukken. Want dan moet ik geweldig like na om één afoko met afoko de zin. Maar allemaal aan de stoer aan stellen aan is aandacht naar volk. Je hebt het al verloren. Aandacht gaan we je niet meer geven. We laten je zitten voor 4 maanden. 5 maanden. Hi mevrouw. We laten je zitten voor 4 maanden. We weten dat je niets voor ons gaat doen. Alleen voor je vrouw. Je zoon heeft alles al gezegd. Ik geef je zoon gelijk.
De stena blibisma firi, dat je silek ego. Maar te je nou wat libisma, ja firigisma, nooit in het takelijke president is dat gaat niet. Maar amataki no naten gibaka. Maar dat is allemaal geef, no, geef ons. Big game, chakon game. Gidodo, chakon game komt. Amataklas taki amoji te volksschrift tak De man asari. is machtdronken. De man is machtdronken. De man is afzijdig. Heb zuchtig nou aan het die heb zuchtig. Je ziet van de fit dus je gaat zelf zitten. Je ziet. Ja, dus je vindt dat president Max dronken. Man, man is afzijdig, man is afzijdig. Taki, man kudu, man kon kudu in 5 jaar. Man is spammer, maar Suriname is makkelijk om rijk te worden. Suriname is lekker om te bestelen. Makkelijk om te bestelen. Iedereen komt en speelt zijn deel en gaat weg. Maar zat ik al kom ik niet meer. Ik heb flink geregeerd. Alles van me is goed. Ik heb reis voor mijn zoon in Amerika gekocht. Ik heb dit gekocht. Ik heb dat. Maar dat trauma allemaal. Dat gaat goed. Het gaat goed, ja. Oké. Maar Vader. Ushi. Maar Ushi taki amang gitu tak amek fout. En ame begi voor pardon. Pardon, o mes ma dides ama be mek de fout. Dides ma be sora ma be sroto des ma da sort pardon ye kongi. Look ama me kwa fout baka. A singi sa den singi. Ata ma me pire sul met puten. Puten je bent geen puten je marka zo vandaag. Dus Volk jano op medelijden en asma. Bouta zorgo de toch lukt bij bouta de. Sumana yusano do next. dus je wil accepteren pardon. A volk mine accepteer misa a volk ne accepteer. Chinengres refesing kama. Baby ali wa vai bele disi datononya. Ipina desma da mano wa yeri. Ipina desma. Baby yari desma da desma na taxi. Dat teko in een brokko machine dat desma op je kwalo. Desma zijn niet gek. Desma no lau. Desma potine pres mi fene bont. Abenasto na moro flink dorpo. Pick up abenasto. Ala de tra dorpo follow uno. De man e katapsi moro. Sada mij kost ik dat ben. Ina bij desma voor jaren nog desma kindermeisla. Voor jaren nog de biggest mag niet mooi. Dan nou je kon nou dorpo. Ik kan gewoon brokko machine. Den chap leti. Den chap leti. Pick up den chief abena. O druk was CD thing. O mek was CD van popo bek alas mee draaien met kamang. Sitak. Intent ook maar van ruim op. Nu kan je nog pinas maar. Mano, asma a president accident maar tak desma musu voorweer. Nou, lau das lafte. Zat voorweer. Suma man. Je bent gewoon een mens. En toevallig hebben we je daar gezet. En we willen je niet meer. Je kan ons niet onderhouden. We willen je niet meer. Zelf kinderen willen je. Zelf je zoon wil je niet meer. Zelf je zoon. Je zoon wil je niet meer. Ik loop van de chip abenasto doen. Jullie moeten CDR van de elkaar. Je bent ook van abenasto. Jullie moeten CDR van. Ja, maar dit bij de buurman van abenasto. Jullie moeten CDR van maken. Ik ben van abenasto. Ja. Nu? Nu dan abenasto? Ja. Man, dat is op. Dat ben mijn vrouw. Nina para fixen lagi. Pasaro wel. Ja, dat we go doro. Ja, de chief flink, milo van de chasing zingen. Ze moeten een CD ervan drukken dat alles maar campagne. Dus je nou de één stak desma voorweer den Stap voor weer aan een slaaf dode. Als je niet goed bent, moet je van het praten. Sano bong op taki, sano bong met taki, sam no lobby met taki, sam no lobby met longi. Maar oké, vice-president, na president, usi, jugu. Maar op een gegeven moment, als een kokouru en hoe je het taki, het is 3 minister benoemd.
man make het drikos. Under ministers. Ja, dat na loco de blaka minister. De man pot wakti man die de mano. Bakara basi de man pot kole basi. Man bakara basi sa kona kole basi. Ala de juka minister okiswa man so let up tap dem. O tikken de tap de vinger. En uno blaka man e accepteren. Enigste blaka partij in Sena Abop e accepteren dat de waka abra blakasma. Mij accepteren. Het maar accepteren. Mij lukken samen doen. Mij lukken samen doen. Mijn vrede tak kosa voor kisenge ko. If a blaka president tak wasani. A blaka president? Ah, president. A blaka wananga. En a blaka wa moro popi toch. A blaka president moro popi. Maar a koli president a moro makti. En a mij libi fem makti. Je bedoelt a Hindustani president? Kuli. Wat dan mij karo blaka man. A kondre bisa blaka man nanga kuli. Jongens man na kosuko draai me. Trama tak ja. Ik ga dit meer tolereren als je deze dingen op mijn podium zegt. Ik hoef niet op je podium te staan. Mijn mond is niet aan je bel vastgeplakt. Mijn mond is voor mijn hoofd geplakt. Wie speelt kom ik kan takken? Mina komt naar tap op je podium. Wie zou tak samen man takken? Je schrijft me man takken. Je hebt ook gestolen, je bent bang om te praten, dat is het. Dat wil de man wakker abra de man. En de man is wakker abra de man. Uno slumber. Uno blakas ma slumber. De man is teki, sa de man teki. Uno is verdita ko serefi, sa de man teki. En si a blaka president, a hele di stani president. Dan dat wel hier. Maar na voor tan 5 jaar door de eigen lep de man dit wel, maar de man no den blaka man nga hele di stani nooit no dit wel. Blaka man stref nga blaka man no man dit wel. Ah, di stani no. Hey, sunu lek zomaar. Alla follow. Zolang uno stref is sunu stref lek zomaar. Atra follow is sunu stref lek zomaar. Wie is het regeren kost dong? Die heeft te roken naar de man. Nanga sot man. De kulita, dat maar ba money. Ade maar ba money. Blaka maar zo kerkie. De kula money. Uno de kerkie na uno. Alla de project na uno. Maar alla de grond na money pa onder na de kulita. Alla de diploma na blaka man. Alla de kerkie na blaka man. De rakte met taxo maar moet taxo. Ja, eenmaal je tak over grondtori. Grond na money. Nap de man. Want nou, ik kies wam chin voor de pingi mitaki. Vanaf Burnside, men sabe fi sap koroni. Nee. Vanaf Burnside, gomiti Wageningen, alla den grond dat pe den VAP je teki, daarmee je ook toetaki. Vanaf a broodje na Koppename, Lontu Alibak, Draai, Wayambo, gomiti Nikeri, alla den grond dat pe den man teki. 5 natori. Vene erg, maar sawado. Lakas mano wan ap. Maar is mij klagen tak de mij tek den grond. Klagen, wie is de man die de saka niets ermee doen? Dat ik binnen kan dan met kaima kon je manga met chin. De kule verhogen is lek landen. Tako he, de praten, de seren, de project. You know be waning, you ching oko baye, kretak de seren na de man. De man Euroko gidem ching unu e do bibi moi. De man Euroko gidem ching machine. A man Euroko e Dus je bedoelt aan Euroko ja toekomst. ai. Unu Euroko das kauna face. Kotik go. Dat wel Euroko. We Euroko kotik go face. Bakritiseren sma. De man Euroko gidem ching de toekomst gram. Daarom hebben ze veel. Una man figi de man pour moro. Wie is focus de man na de man abagudu fa kondre. A oli fa kondre. Is im loko de man mek de egi hafad. Ja, ja. Het is veel voor de man het is veel jaar dat de man mek de egi flikveld, hè? Ja, no de man. Het is veel jaar de man voor blakke man. Voor de man
Al ploi ala de san fonta uno tros la pa uno do. Uno ne de que para uno so Black Friday. A Black Amete ala manifesta sparko by so rommel sa de moda. Aquele com monina ai. Como de macriera Black Friday. A Black Amete by ala sa sukera ngemo. So rommel sta ga sa no ma cobre next akota wasi. Na contact uno monina ai de mai ser de sangono de mai pau de strep up. Uno afongwa que go klopa in da hanjo. Go legi sata herde pasata takrumana uno elebita. Elebita takrumana ngosrepina. Welibit. Vooral blakasma. Dan mek unap next uno de tawale. Imlukusa RPS taki. Hier sa a wetmang. Want amana o wetmang, amana o blakamang. Imlukusa wetmang etak. Wanneer RPS in de machtcentrum is komen, gaan we woning bouwen. De man ook geen blakamang groot, de bouw stikt tegen deze en als de business refcheren. Imluk ala de projecten zo blakamang tende. Una precies dan. Imluku amant heeft de vrede van blakamang libi. Imluku nga sama een keer desma. Imluku nga sama in de keperpakata. Wanneer RPS in de machtcentrum is gekomen, gaan we huizen, projecten bouwen voor. Nagi blakamang. Akuli na ten project. Een project met een akuli net aan dat. Zo blakamang. Zo blakamang. Let krabo in Bari. Maar a project no boom. A project gimi ano boom. In gides ma presi. Des ma abis ching fa des mo lectoren na dem ching in one chip oso. Van dat blakamang ten one project oso. Ala malab wagi. Ala de wagif dem op alarm. Ala de broko oso in de project op alarm. Na store de mij stores ma. Mensen wat blakamang in dit project. Hoe is het project? Dan neem ik look van NPS akkoorden. Wanneer NPS in de machtcentrum is gekomen, gaan we weer projecten bouwen. Dat is blakamang. De mannen want een vooruit. Een touw facie. Nu kan je mij tekenen. Ik ben acteur, dus je mij tekenen. Met taxo blakamang, dan loopt blakamang vooruit. Nu loopt zo. Nu kan je een project zo gieten blakamang de business refseren. De no wani break uit. En op de kat, nu kan blaka minister en ik een blakamang aan grond. Maar ik give. A mensen gaan gitrasma voor make money. U loopt bakka vinga. U loopt kruimels blakasma. U loopt beng. Maar u loopt wel koffers en weer konkur ving. Weer konkur die kruimels. Weer leedjes maar die kruimels. Weer konkur blakama. Ik konkur die kruimels en leed die kruimels. Ik konkur die smaak voor kruimels. Je maakt mensen leven zwaar om kruimels. Zo wel liefde. Aan de boom. Aan de boom. En dat man, als je zou doen, dan kan je de man weer zo poeren, weer zo poten. Om met de man tron, kan je dat miljonair. Je kan dan ook wel die kassa samen doen. Samen doen dat ook wel die kassa. Ja, dat me ook een tapu tak de mo bouwen politiepost. Dus alles de mama maken en breken in akkoord. Ah, ook bureau voor politie. Todo. Maar wat boensa niet tak heb de ma bouwen. De man go making. De man voor een pis money IMF ete. Dat de man prelek door recorda. Ze gaan het niet maken. De man no make up bro. Kimi bete go to. Mina bete moet dat fifi muziek si mo voor sa voor kise gaan ze bron op weg ja. Hoe dat be brete. Pa man de. Sama beta. Am punaro sento veel dit dat pa man de. De no ya gemas. Ni Lucas sei kapla. Maar suma ja game. Soma, ablaka ma yaji ta ablaka mo bir pa man. Teka man. Bro, volta bruslik jaja man. En in luku no ay gi bruslik tori fu wan de Laila. Wan de Laila so de man di stang. Zolang ik kies de taktano wan bonsma. Aan mijn blakai heel libi. Bruslik sama mooi. Ik na mina bruslik ala de mami jadi. Mine roko na ngano parte. Jadi de man. Mine Kung na mga sponsor de mamek del corrida de may brokama saka. So blakasma de. Mis do luko blakama libi. If you luko ang blakama. De mo seli go fal. De kate fal kan. Ate go na fal ba da dos go kritisere. Maar fala bedoel dus en die go in val. Fal. Maar suma sen beren say go in val. De ya palis koro man go no falu be bara man. De man no go do neji ama mek mes break for you push do for yari le kempa. Ama pana politicus. Ama pana moro visati politicus pusara isomo harjo.
In luku same tak podium. In luku same taki. No amane matrotama. Amabe de jungle commando. Amabe sorgo Brunswick. Di brama golfsma in jungle commando peti nimas mana mate yaman. Kasi wan lip tak podium. Mata de may ko pre-later gisma. Man sa ano later. Kung ama creer wa ya fans later. Dan ama boy. Ama egi boy. Amane kun wa trapa e, ame truse egi boy kafe. Ses mi temi chamboy rigele kwa bole, le kwa mesha brote. Maner boy. Ai. Want bronto na man boy, ama create bon. Ses teme te des ma bronto do yaji mars. Do yaji you mars enough next ina kondaja enough no politik. So me sile kwa politik. Patrusi konanga tranga na fesi ma folak no sap yo. Walang nasabi yun. May daka amatak do fence settle. May wala ko. Yung fence settle, manasasayang pa ni system ka. Man, may career, wa racist for kise. Dati may tako for black ka, made at omemang. Made mama karde follow kawang. Mi muslip mi follow de. Yayo. May tagi black asma. Mi ne tagis masano gis mi. Ine gis mi. Pamo tagi yu. May tagis masay gis mi. Lakas mame taki sumano lokso. Sorry. In abis masay taki lakas ma. Mi no taki politikas ba inamor. Mi no taki a folak. Emo so de matak mi o taka folak. E kap kik. Naturally. Na kersta mi wa dembali e kap kik. Naturally. Maar oké. Ulo bem. Maar u bent de tapatori voor a politieposthuis. Maar wat zou de koutu op een hoofdbureau van nou doet op voor de makka opereren? Ja, maar ben van nou doen, maar je nou make me spreken, de man nog bouwen. Onebre me, het is voor ons aan jou man doen. Suma ik garanderi tak desma os stem die baka. Ga je een kop maken dat je thuis doet? Nee mama, tak ja maar, de gegarandeerd tak aan mij kom baka. Desma nee lau. Tama tinengre, look sa de tinengre singi gama. Tama le kwanto na mij klap. Angre kier dan tin de singi fa angre kier de is dat e klap. Dat teka foto president. Corona dat desma do angami dai atio. Sei gosto ko dape. Wat ben je daar dan? Nee man, de ma pot zonne panelen toch aan mijn president. Suma baya sonne. Chafaya. Na mara kere baya. Nee, na sinds Bouterse. Je kost Bouterse, dan waarom werk je met die dingen van Bouterse dan verder? Sinds Waarom Bouterse. creëer je die Sinds Bouterse ben zitten na Bouterse no bon. De mamos gwa kurtu ma je roko na destressa. Maar creëer no me konsita dis na chandu. Het heeft chan gedaan. Net chim abena ableti. Abena. Jullie hebben gelijk. Ik ben trots op jullie. Alle dorpen moeten jullie volgen. Dan gaat het beter worden. Waar komt iemand tafsee doen? Heeft hij reis voor jullie gebracht? Heeft hij ons op? Tafsee na man drink was op. Dem go na bena. Dem go na bena. Nanga kroi wagi ya pushung des magwas kunalina datra. Anga? Kroi wagi. Teles masiki. Tenes masiki ya abena to. Tafi ya abena yo wakagwas kunali. Na datra. Nanga kroi wagi ya pushung des mag abena stong was kunali na datra. Dem chap leti. Você mensen, we zijn geen beesten. Ons verdient op behandelen. Dat dit talent, die mensen moeten opkomen. Je moet mensen stem horen. Kinderen hebben gelijk. Ik vind ze flink en dapper. Big up Kaisi. Big up Mima Kaisi. Ja, bleti. Wat bleti na weer viering. Na unu udu de mij furu. Na unu go to. Na unu santi, unu krent, alles. Toch in een man gewoon preden. Dat zie je maar op wist was is zo met takken baka na 100 kolo. Dem tien is dem tien niet zo lang dem tien drinken was af. En wie go na benastong? Hey. Deze kid dape. Want passes terug des manoma want 10 tractors terug voor de kersan de manoma gides mata. Hey. Krab gomita datra oso. Kokot ambulance dape. Popoto ambulance tape. Takte de trasma ko karedes mabas de man up de. De wan ko tap se ko tinegre mu se sigi ki febo. Dem chap leti mi brada. You boy e cost you.
Ina manche boy ko akurtuda de tinengere se pina de fangri wa de tableti. Dem ti atleti misnap baka de fumi wa de me kwa sidi tida sidi muskadoro. Maar luister nou, maar taki ini aproyak fugi baka ama poti 30 miljoen Is die abenasto. di abeneland. Pucha 30 miljoen Ja. aan sari. Meer dan 30 dorp de da fade mo prata money. 30 miljoen SRD. Ja. Maar kan ook krap als 30 miljoen SRD ama poti binnenland. Maar Binnenland. kan ook krap als je brade sa ome dorp de. Dan had tu barge SRD de mo prata money. Dan vangen de ti atleti. You for yari dem ti no drink one so. You for yari dem ti mo for no bet one bonyo. You for yari dem ti no drink one so. For yari dem no bet one bonyo. For yari dem ti atleti. Dem ti flink. Mi want ala dor pu singen ki dat inong guatap se morin sing te guatap se. Egi boy kosi. Nee, go begi tak dem ti mus gi sei de begi boy. Nee, vraag Richano voor des nou. Nek biyano ko tak shari papa fu dem kosi shari pa shari. Maar mij kosi to. Nuk van makari to. Liep afvolg na nga res. Je tijd is in zich. Maar vast van je taki dat is leki de eens nanga salishano taki. Sama tak fout. Wat heeft Richano? Ama taksa ashi. Ama taksa etsa. Zolang je taxes, even maar takle Afrika die angin perfecte uit. Sam sabi, ama leti dan wat sa sama taku. Ina mag hard dragen so tangwam tinengere sref je hard. Tangwam tinengere sref singwa singe e hat you. Dano takje do bonga kontra. Je doet geen moer. Dat is maar kritiseren wat je boos. Dan nou je takje. Je gaat teruggeven. Wat ga je terug kunnen geven in 4 maanden? Wat ga je ons teruggeven? 30 miljoen aan mogen naar 30 binnenland. miljoen makan nog krap als je isa ome dorpude. Isa ome dorpude. Isa ome dorpude sabi. Isa makaliba wap sa 60 dorpude. Pades may prata 30 miljoen. Zij die ook gides maar 30 miljoen. Paides maar de AOV alamuna tapsi. Paides maar de kinderbijslag alamuna tapsi. Coach if you na papa. Kondra maar je kan niet. Je bent geen vader van het land. Je bent niet eens een stiefvader waard. Oké, maar waar is die politiek no. Want toen zit taki Jenny Simons voorzitter en NDP kon dan een code taki voor beperkt dat dit maar doen aan corruptie eventueel denken naar de regering. Vijf en als aan dat. Pardon? De man kon dan een code dat die alles maar moest houden naar de code. Hoe kan voorkomen dat corruptie vindt plaats of kotaki minder corruptie vindt plaats if denken naar de regering. Het gaat minder, maar het gaat nog gebeuren. Nou, je man tap corruptie, nou man tap. Dit is te veel in Suriname. Alles van het volk nemen ze. Ik heb geen vertrouwen in politicus van Suriname. Ze zijn te hebzuchtig. Ik ben bang voor politicus. Ik ben gewoon bang om een politieke partij in Suriname te steunen om orde in te brengen. Ik ben gewoon bang. Dus met taki, maar na kans met teki. Omdat de man met die festival doen. Oké, oh, dus je verrede taki festival pardon. Pardon. Dus een fadon boentranga. Dus je niet vertrouwen. En het bijna niet. Met steun van partij. Je hebt takje steun, en takje steun NDP. Takka san fayde. Steun NDP. Maar je twijfel. Bijna. Bijna je twijfel. En alle politieke personen twijfel ik. Maar tegen mij consider dat we wat meer gaan kritiseren. Is dat zo terugkeren? Als is dat NDP, als we kritiseren. Maar ik vind dat in 5 maanden moet je op de shoulder beginnen. In een max nog voor jaren.
pina lang, de maar pina de Dus je bedoelt dat if NDP no horen een woord sa taki, nou wat de lek sa sref pas je takanga chan wat takanga man. Want de manas malek chan. oké. Dus je we komen back naar jou. Une kosa president. Ja. De kos de tap de sant samen do. Ja, Manas ja. malek uno. Ja, En nu kan maar iki boye corrigeren man. ja, Maar ama no teken omdat aan mijn vieren ze met Putin. ja. Maar voor contapatori, maar dus je in het de sansa NDP doen no taki de man, tak de make fout en no de one corrigeren, no de one doen 100%. If je want corrigeren dan moet je nieuwe mensen zetten. Oru sikif todo na kras krasi. Oké. Dus zij vindt taki Dan moet je nieuwe mensen zetten. na as adense In een pota strek man tapa strek kosa me kapot baka. Oru sikif todo na kras krasi. de import trasma. Krabe. Is het toch? Is het zij met me doet toch? Maar oké. Dus je bent in de NDP, dus je... Dena NDP. Ja. Ja. Je noemt toch milbede. Nee, je tak in na NDP, in na NDP en je nou een kritisch maar en je vindt dat je tam begeleid NDP kritisch. Maar als de mannen doen aan zijn moet ik ze zeggen, no, zomaar ik gewoon zeg, zomaar ik me ko wacht, ik weet dat nou je gewoon zeg, mag dat zo. Oké, maar Dan dan... moest de lekte je kon, dat je behandelen lekchan. Oké, dan... Van je verkiezing. Van je verkiezingsuitslag. Ik kan beginnen met een opinie dat NDP wini, of ABOP wini. Een verkiezende semestie, NDP, PAP, ABOP. De NPS dan. NPSI, NPSI voor toe, want la kamano do waka pina. De ma pina de la pina do waka de ma pina, zo waka de. Maar zo is je motorlijk aan moro bigio. NDP. En dan denk ik PAP, En de ABOP. ABOP. NPS. ABOP en NPS, dat is fiscaal. Oké. En niet bij mijn tak van ABOP naar NPS, niet bij pas dit partij dat weet je wat. En bij mijn tak van kwadre, bij mijn toestand met hem. Dus dan, if we look dat toch ook moeilijk, die NDP want Ja, is een moeilijke if verkiezing. NPS naar VAP naar ABOP go. A verkiezing is toch, Ja. maar is no one die do afvoeren kosamo. Zo vado gide. Dus a verkiezing zo kort dit. Loop if in een loop via yo afvoeren kan de man no kom si weinig naar een cirkel. De man money, na money et taki. Dat omessie te liggen VAP. De man 12. 12. Om niet NDP. NDP mege a 20. Kan de 22, 24 schrijven. If dat waren ook boom. Ja. Boom boroko, de kan 26 zetels. 26 zitten erop. Maar NPS, ik heb wel actie. of 8 zetel. Maar ABOP. ja, maar de zetel nog voor zo'n minus Ja, maar ABOP. Abab messi in Nasref. Abab ano een zwakke partij, omdat Abab Brunswick nou een gentleman. Een man no give up. Hij tampompo. Ai. Taiwan was dan in Brokonen. En hij met Euroko. Ai. Maar Chane Roko tweede termijn. I know looking. Maar popo in Broko. Oké. Maar popo in Broko. Jan Poepa in de Buruko. Sana laatste sansa je want taki dat we eindig gesprek Laatste is. sansa wan taki. Samen taki. Strana ma usi me para kondre konto. Plek ete wan sani. Me frère taki is wan. Is perki se konto. Wan pape vini wan krobine. Ik ben bang vooral in VAP no de ina regering. Ik ben bang dat er een tussenkoep gaat komen. Wat je bedoelt want tussenkoep? Contre veel monitor, dus dat ook plain obstructie gidestruk. Dus in luko. Oké. Een plain obstructie met de fadon met de regering. In luko van de plain obstructie naar de regering. Als ik die mensen was, zou ik nooit voor NPS hebben gestemd. NPS doen aan de Marikel Alassani. Dat trekt het door. Dat hij me kisten nou even beloof. Dat is niet goed. Ik ben motor lang, ik ben kritisch voor de mensen zijn zelfs no. Maar ik maak de man tik ala IMF money. Want de man bouwt dus erop naar IMF money. Apollo no she next.
Regering tap regering len IMF money. Next apology. Alla regering sa, a regering say kom. If they no pen oli do go IMF baka. Wala tapa oli de may barikan. Tapa oli de may barikan. No bre alla dem de Hindustani, de kuli. De feya pay. No de moro ka oli. De man alasan ala de oli teko def de man. Ala de oli ponto ko def de man. Ala de kaswali ko def de man. Really uni no man to next month. Really muton nele plaka ma bige roko gun sref. Stop trust tiki in ons sref bella. Stop play obstruction gun sref ko roko. Ko gen wan plaka ma le gun srefi. Ko no do heb sukta. Na heb sukta zou we doen. Nek alasan pono ego achteruit. Omdat ine goeien dodo. Ino geen dada. Je creëert om mesani. Je creëert je eigen strafo. Dodo gaat me worden. Mis man o man chami. Ik ben niet er in een rooster. Mensen kunnen me niet brengen. Ik kies voor welke weg dat ik wil. Zolang ik misschien niet de in een president van daar weggaan. Dat kan niet. Oké, dan we taki Grantani en Theo Antralis Baka. Ja man.